Hey mensen, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van ons. Vandaag hebben we een unboxing in de planning staan van Crosslighter.com. Zij verkopen plasma aanstekers. Dat zijn de elektrische aanstekers om onder andere vuurwerk aan te steken. Ik heb eventjes styloze zelfpromotie op een pakketje gemaakt. Limburgs vuurwerkteam. Abonneer ook zeker even op ons kanaal om op de hoogte te blijven van de beste vuurwerkvideo's, de unboxings, kortingscodes, noem maar op, China vlogs. We zijn van alle markten thuis. We gaan eens kijken wat in een pakketje zit. En dan gaan we dadelijk ook nog eventjes een vuurwerk testen. Eens kijken. Wat zit erin? Nou, om te beginnen een mooie brochure. Catalogus 2019, Crosslighter. Ben ik het al vergeten te vertellen? Ik denk het wel. We hebben ook nog een mooie kortingscode dadelijk, maar die komt dadelijk. Dus blijf nog even kijken. Crosslighter. Ja, er staat een hele hoop uitleg over wat een crosslighter is. No liquid or gases. Ja, je hebt gewoon een elektrische aansteker. Dus eventjes opladen en zolang er power in dat ding zit, kan je gewoon dingen aansteken. Ja, je ziet, je hebt van allerlei soorten aansteker. De classic, de fuse, de stick, de laser, de vortex, de torch, de seal, de flex led en de multitool. Dat zijn er wel genoeg, hè. We gaan daar eens even kijken welke er in het pakketje zitten. Ik moet zeggen, die lange aanstekers zijn ook echt fijn voor in de keuken. En die andere, die classic bijvoorbeeld, die ligt lekker in de hand voor bijvoorbeeld vuurwerk. Eens kijken, de classic. Nou, je ziet al, foto van vuurwerk, dat ze aan het aansteken zijn. Light Your Future. Je hebt van alle soorten kleuren. De Pyro, die hebben wij ook, die is ook lachen. Mooie kleuren, allemaal verschillende printjes. Die Redwood is ook gaaf, die hebben we ook. De Fuse, ook in verschillende modellen, allemaal leverbaar. De stick. Nou, je moet daar zelf maar even op hun website kijken wat ze allemaal hebben. Hier zie je ook weer, vuurwerk wordt aangestoken. Gave foto's hoor. De vortex, de torch. Ja, lijkt eigenlijk gewoon op een normale gasbrander, op een torch. Maar dan net even iets anders. Er zit natuurlijk een accu in plaats van gas. De seal, ja, een beetje een robuuster uiterlijke. Nou, die keukenaansteker die hebben we ook. Maar die hebben ze hier dus gebruikt voor een matje aan te steken. Hier rond ook nog voor vuurwerk. De multitool, ja, dat is ook wel lachen. Dan heb je gewoon als je gaat kamperen, heb je gewoon een kurkentrekker. Een, hoe heet dat? Flessenopener en een aansteker. Alles bij de hand. Hier die flex dingen zijn ook lachen. Ja, kun je buigen. Nou, we gaan eens even kijken. Dit was de catalogus. Ben je nou benieuwd naar het assortiment? Kijk even op hun website. De linkje staat in de beschrijving. Eens kijken. Wat hebben we hier? De Crosslighter Classic. Crosslighter pakketje. Eens kijken we hier aan de onderkant. Dus je schuift hem zo eruit. Nou, er vallen al dingen hier aan de onderkant uit. Dus nog eventjes, hè. Nou, hier order 15. Dat is bijvoorbeeld dan een kortingscode van 15%. Nou, als je nog eventjes blijft kijken, krijg je er eentje van 25%. Dus gewoon blijven kijken. Er zit een gebruikershandleiding bij. Er staan natuurlijk ook dingen in die je niet mag doen met dat ding. Nou, eens kijken, Light Your Future. Nou, een leuk printje. Nou, is volgens mij niet helemaal vol. Nou, je doet een klein beetje. Ja. Maar je kan er gewoon dingen mee aansteken. Dat gaan we daar ook zeker doen. Gaaf printje. En daar even eens opladen. Crosslight stickers. Ook leuk voor in de LVT weggeefshow. Ja, die is volgende week dus. Er komen ook producten van vuurwerkwinkels, andere webshops. We gaan van alles weggeven. Dus zeker even abonneren op ons kanaal. Voor de LVT weggeefshow. Ons unieke kortingscode, ontvang gratis aanstekers. Gratis aanstekers, altijd goed. Even kijken. De barbecue lighter. Oh. Ah, dat is die flexibele. Ja. Oplaadkabeltje zit erbij, zoals je ziet. Steek je gewoon in je telefoonoplader. Dan heb je hier die flexueel ding. Ja. Dan zie je hier ook het accu-niveau. Nou, hij is helemaal vol. Dus als we hem aanmaken, dan zie je. Het piept ook, hè. Volgens mij, ik weet niet of je het piepje hoort op de camera, maar in het echt piept het wel wat. Nou, je kan hem in alle hoeken buigen wat je wil. Dus
Dus als je de kaarsen gaat aansteken of de barbecue gaat ontsteken. Je kan er alle kanten mee op. Een lang ding, ligt goed in hand op zich. Knopje en gas erop. Nou ja, geen gas, hè, elektriciteit. Dus kijk, wat hebben we hier? Een powerbank. Nou, dat is natuurlijk handig. Als je de hele dag aan het stoken bent op 31 december. Dat is natuurlijk ook handig als je wat backup batterijen bij hebt. Eigenlijk alsof je een gasflesje bij hebt, maar dan ja, in de powerbank natuurlijk. Gewoon met energie. Ook handig voor je telefoon, die kun je hiermee ook opladen. Ja. Eens kijken wat we dan hier hebben. Crosslighter, voelt zwaar, zwaar doosje. Beetje robuust. Oh, dan vallen er allemaal kaartjes uit. Zo, wat een knots. Eens kijken, wat hebben we hier dan? Knopje van aan. Ik weet niet of ik dat zomaar mag opendraaien, maar... Ja, dat is een zakmes of zo. Zat dan die multitool. Eens kijken, waar is het aansteekgedeelte dan? Ah, oké, kijk. Dus als je hier dit pijltje naar onder klikt, dan springt hij open. Dan druk je hier en dan gaat hij aan, zoals je ziet. Oké, apart. Hier en dan, hoppa. Ah, hier aan de onderkant heb je gewoon een mes. Een kartelmes en hier een scherp mes. Dat is wel lachen als je aan het kamperen bent natuurlijk. Even kijken. En waarom zit dit nog los? Zit hier ook nog iets in dan? Ah, hier kun je hem opladen via USB. Oké. Apart ding. Lachen. Stond net niet in de catalogus volgens mij. Dus. Apart ding. Ik schroef hem eventjes in elkaar. Voorzichtig zijn met het mes natuurlijk. Het dopje erop. Hij voelde ook erg zwaar man, dat ding. Dat is echt, ja, zoals je ziet. Zoals je zo in de hand ligt. Zwaar ding. Dus een mes en een aansteker in elkaar. Ja, leuk als je op scouting kamp bent of op de camping, weet ik veel. Noem maar wat. Eens kijken wat er nog in zit. De Vortex Crosslighter. Erg shiny, erg glimmend. Even kijken, duw je hierop. Dan gaat hij ronddraaien, dat ding. Ik weet niet of je het goed kan zien. Nou, los. En nou, even kijken. Ja, er zit dus een ronddraaiend mechanisme hier in de midden. Kijk, hoe gaat het ding nou? Kijk hoe dat ding werkt. Ja, ik weet niet of je het goed kan zien, maar dat ding draait rond. En daarmee kun je dus dingen aansteken. Oké. We gaan het zo meteen eens even testen, want dat is echt een apart ding dit. Dat heb ik nog nooit eerder gezien. Oké. Eens kijken. Zo. Crosslighter, kortingscodes. Korting. Ja, die kortingcode komt er zo meteen aan. Hier nog een oplaad ding erbij, met een kabeltje. Dan kun je ook nog je telefoon of iets anders mee opladen, zoals je ziet. Nou, dat is natuurlijk de bedoeling dat je je aanstekers doet opladen. Ja, even dat ding hier erin prikken. En dan kun je fijn je aanstekertje opladen. Dus kijken bijvoorbeeld deze, dat is bijna leeg. Hoe werkt dat dan? Want die dingen zijn magnetisch, zoals je ziet. Kijk, er zitten dan verschillende stukjes bij. Dan kan ik die eraf halen. En dan zet ik die van de aansteker erop. Maar ook bijvoorbeeld voor je iPhone. Kijk, die andere twee. Nou, dat is dan magnetisch, oké. Kijk, deze heb ik nodig.
prik je zo erin en je laat hem zo op in de stopcontact. Kijk, die andere twee, ja, die kun je erbij laten, of die is allemaal magnetisch dit. Dus wel handig als je dan bijvoorbeeld een iPhone hebt en zo'n aansteker, kun je meerdere soorten oplaaddingen allemaal meenemen tegelijkertijd. We gaan de aanstekers even testen. Oh nee, voordat we vergeten, de kortingscode. De kortingscode is dit jaar LVT25 en die geeft 25% korting op het gehele assortiment bij crosslighter.com. Ook de beste kortingscode die er is. Niemand die zoveel korting geeft als wij. Dus gebruik zeker onze code als je iets gaat bestellen, want het scheelt je een pak geld. We gaan nog eventjes stoken. Tot zo. 3, Ja. 2, 1. Is het nu tijd voor de ARK barbecue lighter.